Voor de IJsselsteinse Pielpubers was het zaterdagavond een mooie avond. Flink uitgedost trokken ze door de straten om op weg te gaan naar hun galabal. Eigenlijk is het de laatste echte activiteit die we hebben met de Pielpubers. We hebben straks nog een keertje een kamp in de zomer. Maar eigenlijk om het Pielpuberseizoen af te sluiten hebben we meestal een gala. Zeker dit jaar. En eigenlijk is dit vooral gewoon een afsluiting voor de jongens die daar ook stoppen. Het tweede leerjaar van de middelbare. Het is eigenlijk gewoon een afsluiting van het seizoen, van het Pielpuberseizoen. Ja. Het zijn eigenlijk tieners van de brugklas, het eerste en tweede leerjaar. En ja, die zitten bij deze soort scouting eigenlijk. En die hebben vanavond een bal, een gala. Ik zie een andere locatie. Ja, klopt. De ERA die gaat helaas dicht, dat is een mooie pand. En nou hebben we tijdelijk hier bij de Boerenbond, de oude Boerenbond, de winkel staat leeg, kunnen we daar de komende tijd gebruik van maken, ja. En onze echte sterren werden ze op de oranje loper met een drankje onthaald. Ja, we vinden het een supercoole avond. Ja, dat wel, want het was al lang geregeld, dus we wisten ook wel wat we te verwachten was. Ja, ik denk dat het super gezellig wordt en ik denk goed georganiseerd. Wij zijn met een auto gekomen waar met 4 meiden in zaten. Ik ben met een tractor gekomen met een bank erop. Wat vinden jullie van de Pielpubers? Ja, ik vind het super leuk, want we mogen nog net niet naar de Jera en we zijn klaar met de donderdagavondgroep. Dus ik vind het fijn dat we dan hier terecht kunnen komen. Ja, en ook gewoon dat het wel nog kan, omdat we dan anders alleen maar bij iemand thuis zitten bijvoorbeeld en dan zijn we wel nog iets ergens anders. Ja, het is gewoon fijn, soms zie je je vrienden niet omdat je niet op dezelfde school zit en ja, dan zie je ze nou wel. Voor Zinzi, Janne en Rens en meerdere tweedejaars houden de jeugdactiviteiten in IJsselstein hierna op. We hebben wel nog voor de Pielpubers heb je de donderdagavondgroep hier in IJsselstein. Dat is voor de basisschool, leeftijd van groep 6, 7, 8. Maar hierna dan houdt het wel langzaam op qua jeugd. Dan zouden ze zelf bij ons bij de leiding erbij kunnen komen als ze dat zouden willen. Maar verder is daar niks meer voor. Nee. Want jullie doen best wel veel dingen voor de jeugd in IJsselstein. Ja, zeker. Zeker voor verschillende dingen. Net zoals de donderdagavondgroep, de Pielpubers. Zo her en der nog af en toe wat kleine activiteiten hier in het dorp. Ja, het is een heel levendig dorp, ja. Hoe hou je dit nou interessant voor de jeugd? Door veel variatie. We hebben heel veel verschillende dingen. We blijven hier in het dorp veel, maar we gaan ook veel naar andere plekken toe. Zo zijn we dit jaar in het Toverland geweest, bij het Meerdal Centerparks geweest. Ja, nu hier een keertje, of we lopen door het dorp heen. Eigenlijk is variatie het belangrijkste, denk ik. Ja. Vind je het jammer dat het ophoudt? Ja, ik vind het wel jammer, maar daarna kunnen we ook naar de Jera, omdat we dan 14 jaar zijn. Ja, dus dan, ja, maar het is wel jammer dat je dan nou niet meer met die andere groep zit natuurlijk. Maar dan heb je wel nog wat anders, zeg maar, wat er in IJsselstein gehouden wordt. Ja, het is gewoon jammer, maar het wordt alsnog gezellig op andere plaatsen.